Ik ben Nelleke Langeraert. Wij zijn van de Hulp voor Duinkerke Zeeland. Wij bestaan ondertussen al een maand of 4. Wij rijden wekelijks naar Duinkerke om daar de mensen, de vluchtelingen die daar zitten in de nood, een beetje verlichting te gaan geven. We've got some left in the car also. We couldn't bring those. That's a really good idea. Yeah, I thought It's so. something that We were here last week and I We've brought been- 3 or so, and Yeah. they were also funded those. we've been. I know that Crystal's been asked for them. Wat hebben jullie tot nu toe uitgedeeld allemaal? De eierkoeken zijn naar de keuken toe gegaan en ik heb een doos hier los uit staan delen. Het hout is verdeeld onder de mensen hier. En nu zijn we dus mensen aan het charteren om de bus leeg te kunnen halen, zodat wij veilig weg kunnen lopen hier. En ja, de mensen laarzen en truien aan kunnen bieden. Ja, we staan hier nu bij een schooltje, een tent wat een schooltje is. Dat is voor kinderen van 7 jaar en ouder. Meneer vertelde dat ze 50 kinderen per week hebben in groepen van 5 tot maximaal 10. Er is een andere tent waar de kleinere kinderen worden, een soort kleuterschooltje neem ik dan aan dat dat dan is. Ik heb gevraagd of dat meneer spullen nodig heeft, dat heeft hij genoeg. Alleen vrijwilligers. Vrijwilligers hebben ze echt nodig om de kinderen hier toch les te kunnen geven. En ze geven Engelse les hier. En ik zie ook kinderen rekenen. Dus er wordt hier echt wel school. We kunnen het helaas niet laten zien, want Nee, de kinderen in verband met privacy, het zijn jonge kinderen. ze willen liever niet dat kinderen gefotografeerd of gefilmd worden. Nee, en dat is ook wel logisch. Als het online komt, dan zijn ze toegankelijk voor iedereen en dat is niet te doen. Ja. Me and my brother, we are here. We are about 1 month. 1 month, alright. Yes. And you came from where did you? Iran. From Iran. Yes. And you crossed the border Yes. to Greece, or how did you come here? When the border was closed, we crossed them. Yeah. We goes from the mountain, Greece to Macedonia. From the mountain, Macedonia. And you walked. Yes, by walked and by walk to Croatia. After that, we crossed the borders by train. And we you are came Christian. only with your brother? You don't have Yes. any other family? No. No parents? We are Christian. You're Christian, okay. But you have no parents that came with you or other No. siblings? Just the But two my of you? family is in UK, Oh, they are already and because now. of that, we are going to UK. Okay, I understand. Ah, krampen! Hoe was de dag? Vermoeiend. Een beetje voldoening, maar ik moet dat eerst even laten zinken. Ja. We gaan nu vandaag weer die kant op. We gaan het kamp verhuizen. Er is samenwerking gevonden tussen de gemeente Duinkerke en Artsen zonder Grenzen. Die hebben gelukkig een beter kamp gecreëerd. Het is geen luxe, het zijn houten huisjes, maar de mensen zijn wel uit de modder. Ze leven nu echt in natte tentjes met natte spullen in de modder. Wij zijn hier net in Mannekesveer aangekomen, de laatste pomp voor Duinkerke. Wij zijn dan nog even warm, we hebben nog even een bakje koffie. We komen daar straks in de blubber, die mensen hebben daar gewoon helemaal niks. We hebben allemaal spulletjes bij ons. We hebben heel veel appelsap gekregen, we krijgen heel veel donaties van mensen in de omgeving.
We hebben veel fruit bij ons, dekens, slaapzakken, luchtbedden. Hele basisspulletjes waarvan wij allemaal denken van nou, waar hebben ze het over? Dat is voor die mensen echt heel erg belangrijk om dat mee te nemen. Het nieuwe kamp wordt een droog ondergrond, er komen keukens, er komt sanitair, de mensen kunnen straks eindelijk douchen. Er is een schooltje, er komen ruimtes voor de kinderen om te spelen. We hebben wat oude fietsjes meegenomen, we hebben wat speelgoed bij ons, zodat ze zometeen weer een beetje gezelligheid kunnen hebben, weer een beetje ontspanning kunnen vinden in een iets betere omgeving. Wat heb je zoal aangetroffen de voorgaande keren? Je moet je voorstellen, wij rijden daar naartoe met de grote Ford Transit. Ik heb meerdere keren ook mijn tandem Mastercard erachter gehad. Dan nemen we heel veel spulletjes mee, wat ik net al zei. Basisdingen, slaapzakken, dekens, tenten. Als we ze mee mogen nemen op het kamp, dan hebben we geluk. Meestal staat er gendarme aan de ingang. Die fouilleert je helemaal, die wil alles zien wat het kamp op gaat. Want de wet zegt in Frankrijk, daar mogen geen bouwmaterialen op. Op het moment dat er officiële bouwmaterialen op gaan, wordt het een officieel kamp en moeten ze dat gaan erkennen. Dat willen ze natuurlijk niet, daar loopt het vast. Dus er zijn hele strenge regeltjes. De gendarme houdt het ook allemaal tegen, ook een beetje om die zuigwerking tegen te houden, want anders zou die kampen nog veel groter worden. Wat ik daar aangetroffen heb is heel veel mensen in nood die veel spullen nodig hebben, maar ook wel respect. Ze zijn ook heel blij dat je komt, ze waarderen wat je doet. De verdeling is natuurlijk lastig, want er zijn heel veel mensen die veel spulletjes nodig hebben. Je kunt niet zomaar zeggen van jij krijgt dit en jij krijgt dat. De mensen komen allemaal op je af en je moet proberen om dat zoveel mogelijk te coördineren. Dat valt niet altijd mee, maar dat proberen we wel zoveel mogelijk. We hebben een keer een hele kar vol met brandhout meegenomen. Nou, je kunt je voorstellen, als je dan in de winter in een tentje zit, dan is brandhout goud waard. Ja, dan hoef je niet te proberen te coördineren, want dan vliegen ze allemaal op je kar af en dan proberen ze zoveel mogelijk hout te sprokkelen. En dan denk ik, geef ze eens ongelijk, ik zou het ook doen.